was een stormachtig begin van 2018. Letterlijk. In de eerste week van 2018 waren er in de hele provincie meldingen van stormschades. Ik denk van deze boom weer is in dak of een tak. Dan zitten nog bladeren binnen, kijk maar. Daar, stukken takken. Ik weet niet wat precies gebeurt, maar geen paan. Wel daar op de grond, daar ligt wel een paan. Daarboven allemaal los. We zijn hier op de Agathagracht in Kerkrade. Een geluid alsof er werkelijk een AWACS-toestel op 10 meter hoogte overkwam. En dat heeft een paar minuten aangehouden. En toen werd het weer hartstikke rustig. En toen belde mijn zoon dat zijn dak naast het huis was geparkeerd. De lokale omroep van Ex-Zusteren verkeerde al langer in zwaar weer. En in 2018 zou het dook ook vallen voor de loes. En zelfs de weergoden waren de omroep niet goed gezind. Door de harde storm van de afgelopen nacht zijn er 2 antennekabels losgeraakt, waardoor de antenne op en af wiebelt. Het KNMI kondigde al snel code rood af. Vliegtuigen bleven aan de grond en treinen bleven op het station staan. En hoge bomen die vangen natuurlijk de meeste wind. Zo ook hier in Horst, waar de geluksvogel van vandaag zijn lopen. Dit scheelde maar een hurke. Die heeft lang het geluk gehad. In dezelfde plaats, in Horst aan de Maas, werd het gemeentehuis later gesloten nadat een grote boom tegen de gevel van het puin terecht was gekomen. En dat gebeurde natuurlijk op tal van plaatsen, overal met wisselende gevolgen. Hier in Bezel kwam een auto onder een omvallende boom terecht. Van de auto is niet veel meer over. En ook op bungalowpark Reewoude in Herkenbos gingen diverse bomen tegen de vlakte. Ja, vooral de dennenboom. Die vangen heel erg veel wind op dit moment. En de grond is heel vochtig, naad. Dus die vallen gewoon om met wortelen en al. Dat zijn verschrikken dingen, hè? Ja, ik kom net pas terug uit Romein en ik heb op Münsterkerk keerskaan gestoken, maar dat schijnt niet genoeg te zijn. Het is inmiddels precies een jaar geleden dat in Remun een eredienst werd gehouden voor Ivana Smit. Maar daarmee was de zaak nog lang niet ten einde. Heel 2018 sting voor de familie van Ivana Smit in het teken van de rechtszaak. Gedurende het jaar werden er steeds meer duidelijk over de fatale val die Ivana Smit had gemaakt in een hotel in Maleisië. Vooral het onderzoek van de politie en de patholoog-anatoom rammelde van alle kanten. Nu 2018 voorbij is, weten we nog altijd niet wat er precies met Ivana is gebeurd. We zaten hier en op een gegeven moment hoorden we een heel diepe, doffe knal. Een half uur later kwam de eerste foto met dat dus inderdaad gebouwen waren ingestort. Eerst leek het alsof er 3 waren, maar uiteindelijk waren het er 2. Het centrum van Antwerpen werd in januari opgeschrikt door een gasexplosie. Daarbij komen 2 mensen om en raken er 14 gewond. Mensen liepen op straat en waren aan het kijken, maar alles lag er neer, dus op de grond kon niets gebeuren. En ik moet wel zeggen, de overheidsdiensten waren er snel bij, want ik denk dat op een kwartier, 20 minuten alles was afgezet, dus met dit hier, met zo van die ijzers en zo. Dus, en de mensen werden dan op afstand gehouden. Er zijn 2 doden, dus ja, dat is natuurlijk altijd heel spijtig. En de mensen leven daar wel een beetje mee waarschijnlijk. Ja, tuurlijk, ja, dat geloof ik wel, ja. Ook in Venlo stort in januari een gebouw in. Hier komt gelukkig niemand om het leven, al scheelde het niet veel. De bewoonster heeft net het puin verlaten. Door de instorting is het complete puin verwoest en ook het aangrenzende puin zwaar beschadigd. Nou, ik zat in de woonkamer aan de telefoon en ik dacht eerst dat ze enorm wat aan het storten waren. Maar toen bleek dus dat het hele huis naar beneden was gekomen. Daar zijn ze 4 nieuwe woningen aan het maken en daar hebben ze flink wat afgegraven. Dus ik denk dat het gevolg is dat het huis is ingestort. Oud-Fortuna Sittard-speler Fernando Rixen kreeg bij het stadion in Sittard een standbeeld. Later in 2018 ging hij door het oog van de Noord. Door een fout van een zuster in een ziekenhuis kwam hij bijna om het leven. Fernando Rixen lijdt aan zijn spierziekte ALS. In Sittard zijn ze hem echter nog lang niet vergeten. Dames en heren, het is zover. We gaan het standbeeld onthullen.
In 2018 reden er in Limburg geen Veolia-treinen meer, maar Arriva-treinen. En ook die moeten natuurlijk een naam hebben. Allerlei thema's die met Toor te maken hebben, die vind je terug in deze speciale Arriva-trein. Maar één ding hebben ze natuurlijk niet in Toor: een statie. We hebben geen station. Dit casino op het Kazerneplein in Remun was pas een half uur open voor het publiek toen een gewapende overvaller de zaak binnenkwam. Of er toen al veel mensen aanwezig waren is niet bekend. De overvaller had een sjaal voor zijn gezicht en bedreigde het personeel met iets in zijn hand, mogelijk een vuurwapen. En de 50-jarige man uit Leudal is opgepakt als verdachte in de scheetpartij in Veilen. Daar werd een 53-jarige schoonmaakster neergeschoten. Dat gebeurde in of bij een vakantiewoning in de Zuid-Limburgse plaats. Het 53-jarige slachtoffer is afkomstig uit Vaals en ze werden rond 2:15 neergeschoten. Ze is met grote spoed naar het ziekenhuis van Maastricht vervoerd. De verdachte werden enkele uren later in zijn huis in Leudal opgepakt. Luchtvaartmaatschappij Corendon zit voortaan aan de grond op Maastricht-Aken Airport. De eerste 100.000 passagiers gaat Corendon vervoeren vanaf Maastricht. En dat waren er, als het aan de baas van Corendon ligt, in 2019 nog eens 100.000 meer. Omdat de uitbreiding van vliegveld Lelystad vertraging heeft opgelopen, profiteert Maastricht daarvan in 2019, zo is de verwachting. Al is in 2018 lang niet iedereen blij met de groei van het vliegveld in Beek. Meer vluchten betekent meer overlast. De bestuurders die in februari 2018 met de allereerste Corendon-vlucht in Maastricht aankwamen, maakten zich daar toen nog niet druk om. Een prachtige vlucht gehad, het wordt helder weer. En we hebben de sneeuw boven Zuid-Limburg nog kunnen zien. Echt prachtig. Loog er sneeuw in februari? Ja, een flink pak zelfs. Na de warme droge zomer van 2018 zijn we dat misschien alweer vergeten. Hier in Margraten, in de buurt van Maastricht, reed een auto de greppel in. De inzittende kwam met de schrik vrij, maar de auto moest wel weer afgeslijpt. En het was vooral Zuid-Limburg dat werd bedoven onder een witte deken. En behalve voor ellende in het verkeer zorgt de sneeuw natuurlijk ook voor een paar fraaie pleitjes. In februari kost er zelfs geschaatst dankzij een knap staaltje werk van de inwoners van Zwamen. Nou, dat heeft toch een dikke honger doorgedoord. Met een 20-tal vrijwilligers uit van alle handen heuk uit het dorp die zich ervoor ingespannen hebben om dit voor de kinderen samen met ons te realiseren. Als het niet was gelukt, dan was het allemaal voor niks geweest. En dat maakt het niet zo goed. Hè. Dus als je jongens plezier hebben, dan is alles gewoon vergeten. Dus dagen en nacht werk geweest. Maar achteraf je de vols insloeg en het materiaal en de hulp een beetje verbeterde, vlogen die is er eigenlijk op, zeg maar. En terwijl de weermannen het hebben over een Siberische beer die in ons land is, we zijn de laatste jaren echt niks meer gewend, verwachten ze niet dat er iemand gek genoeg is om nu te gaan zwemmen. Mogen we zich voorstellen aan de ijsberen uit Ool. Goedemorgen, we staan hier bij de ingang van de Oldergreent. En wat gaan we hier doen? We gaan ijszwemmen. Ik woon hier vlakbij, dus voor mij is het heel makkelijk. Ik heb me de opdracht gegeven iedere dag, tenminste als ik de mogelijkheid heb, als ik niet hoef te werken, dat ik dan hier in het water plons. Dagelijks? Bijna dagelijks, ja. Dus wat dat betreft, ja, een beetje de lifestyle van maken. Wel in het begin is ze pas heel langzaam opgebouwd. Want ook ja, in het begin was ze best wel bang voor het water in te gaan. Dat die gaat gebeurt. Maar ja, nu zijn we vertrouwd met het gegeven. Maar dat moest wel iedere dag de zaak serieus oppakken met betrekking tot warming up en het bewegen. Maar het is gewoon een uitdaging en ik heb gewoon iedere dag ook gewoon zo gaat van ik moet nu erin. Yes, we zijn klaar voor. Dat stukje samenhorigheid. En dan, ja, het genieten van de natuur, dat zit er ook nog eens bij. Nou. Wie voor de eerste keer hier naar het water in lepen, denk je, wat zijn we toch gek, hè? Het is inmiddels al de tweede generatie die groot wordt met K3-liedjes. En de groep zelf is inmiddels al aan zijn derde samenstelling bezig.
K3, de meisjesgroep uit België, is nog altijd mateloos populair. En dat bleek al in het retailpark in Remun. Zingen doen ze deze middag niet. Het retailpark is geen concertzaal zoals we weten. Foto's werden er des te meer gemaakt. Maar wie de organisatie het ook proberen, veel mensen zouden toch teleurgesteld moeten worden deze middag. Na 1,5 uur foto's maken was het dan echt voorbij. Langer tijd hebben de dames van K3 niet. Ze hebben toch maar weer deze middag in Remun heel veel grote en kleine hertjes sneller doen kloppen. Soms moet er ook wel eens het verdwijnen. In februari 2018 werden met Pien en het hert afscheid genomen van de kerktoren in Offenbeek. Het kerkgebouw van Offenbeek werd vorig jaar verkocht en kregen een nieuwe eigenaar die hier een trampolinepark wil openen met de naam X-Base. De toren had jaar in jaar uit en weer aan wind gestaan en was volledig aangetast door de elementen. Het opknappen van de toren zou tonnen gaan kosten, ondanks dat sommige buurtbewoners zich daar wel sterk voor hebben gemaakt. Het zou wel even binnen zijn als ze Offenbeek binnenkomt rijden. Het ziet er toch wel een beetje anders uit. En zo kan het zomaar zijn dat deze straatnaam toch maar net goed gekozen is. Zo weten we tot in de lengte van jaren wat hier ooit heeft gestangen. Een vreselijk ongeval in de buurt van Berkelaer en Echt maakt het einde aan het leven van een 15-jarig meisje uit Maasbracht. Het meisje zit op de achterbank van een auto, die zo zou later blijken bestuurd werden door een 15-jarig vriendinnetje. Op de achterbank zit ook een 14-jarig meisje uit Echt. Het meisje raakt zwaar gewond als de auto van de weg raakt en tegen een boom tot stilstaan komt. En een 29-jarige man die op de bierrierstoel zit, neemt de schuld op zich en zegt dat hij gereden heeft. Uit filmpjes die gemaakt zijn met de mobiele telefoons, blijkt dat echter het 15-jarig meisje achter het stuur zat. Voor alle betrokkenen is de nachtmerrie nog altijd niet voorbij. Het 15-jarige meisje wordt vervolgd door het Openbaar Ministerie en ook de 29-jarige man die het meisje liet rijden, wordt nog door het OM vervolgd. Maart 2018 zijn er ook gemeenteraadsverkiezingen. Op veel plaatsen hebben de verkiezingen grote gevolgen. Coalities die al jaren samenwerken vallen plotseling uiteen. En een nieuwe poging van de partij van Jos van Rij, de LVR in Remun, om terug aan de macht te komen, mislukt. De andere partijen zijn in samenwerking met de LVR niet zitten, ondanks dat de partij opnieuw de grootste wordt in Remun. Neergezet is geweldig. Gaat leveren natuurlijk tegengaan, dat is dan logisch. Wie zou het reis of keers? Het werd natuurlijk een hele magere coalitie, want ze verleren natuurlijk ook 2 zetels. Alle mensen die op ons gestemd hebben en ons dat vertrouwen geven, wil ik gewoon echt heel erg danken. Hartstikke fijn jongens. Ver gaan door. Ook in 2018 gaat de jacht van de politie op drugslaboratoria onverminderd verder. Het lijkt erop dat de opsporingsdiensten Nederland geen vrijplaats willen maken voor drugsproductie. Ondanks de kleine succesjes die door het jaar hergebogen werden, blijven er steeds weer nieuwe locaties de kop opduiken. We zijn hier in Echt, dat is een grote locatie aangetroffen waarbij een hoop chemicaliën liggen opgeslagen. En die chemicaliën worden gebruikt voor het maken van synthetische drugs, bijvoorbeeld ecstasy. In ieder geval is een toeleverancier van de grondstof. Nou ja, die wordt er hier opgehaald en vervolgens gaat hij naar een andere locatie toe waar er een lab is. Nou, en dan wordt vervolgens het product gemaakt. Amfetamine, dat kan dus zeg maar verwerkt worden tot een ecstasypil. Je ziet hoeveel liters chemicaliën hier liggen, 1000 liters hebben we het dan over. Die zijn goed voor heel veel eindproduct. Dus het is belangrijk dat we deze dus te pakken hebben, want zonder dit kan je dus geen eindproduct maken. Kunt u iets vertellen over de risico's van, er liggen dan allemaal chemicaliën opgeslagen? Dat weet niemand natuurlijk. Nee, die risico's zijn groot. We zitten nu in een redelijk landelijk gebied, dat moet ik er wel eerlijk bij zeggen. Maar er zitten ook gewoon andere locaties qua panden. Hè? Met een trappenwerkingsbedrijf zit er bijvoorbeeld naast. Als hier brand ontstaat, dan komen de hulpdiensten, de brandweer komt dan ter plaatse. Ja, dit staat niet in de vergunning uiteraard, dus die gaat hier brand blussen. Weet niet dat die chemicaliën hier liggen, met alle gevolgen van dien. Sowieso ligt hier natuurlijk wel een deel van de bewonerwereld net achter. Dus als de wind ergens verkeerd staat, dan komen al die chemische luchten, die stoffen komen daar overheen. Dus dat is zeker kwalijk. Want niemand weet dat die spullen hier liggen, met alle gevolgen van dien.
In Herten werden in april wel 2 hele jonge inbrekers aangehouden. Op klaarlichte dag zijn ze een woning binnengedrongen. Het heeft een massale inzet van de politie tot gevolg. De hele week in de buurt van de televisietoren in Remeun werd omsingeld en uitgekempt. De 2 inbrekers werden op heterdaad betrapt, maar wisten te ontkomen door over een schutting te klimmen. Politieagenten zochten nog de achtervolging in, maar verloren het tweetal uit het oog. Daarna werden er een politiehelikopter naar het gebied gestuurd. Rond 6 uur 's avonds kwam het bericht van de politie dat de 2 waren opgepakt. Het bleek te gaan om een 15-jarig meisje en een broertje van slechts 14 jaar oud. De 2 hebben meerdere inbraken op haar kerfstok, maar moesten werden vrijgelaten omdat de inverzekeringsstelling langer dan 6 uur geduurd. TV11 zendt voor het eerst live het Bevrijdingsfestival in Remeun uit. Maar het zou zomaar eens de laatste editie in Remeun kunnen zijn. Want in december maakt de organisatie bekend dat ze willen verhuizen naar Sittard. In Remeun zou te weinig plek zijn om het festival te laten doorgroeien. De editie van mei 2018 is succesvol. Volgens de organisatie zijn er zo'n 50.000 bezoekers op afgekomen. Een vertrek van het Bevrijdingsfestival uit Remeun lijkt gevaarlijk. En de provinciale politiek is er nog niet overtuigd dat het een goede beslissing is om uit de Bisschopstad weg te gaan. Zelfs de gouverneur bemoeit zich daarmee. Hij gaat in januari 2019 in gesprek met de organisatie. In Weert staat er in mei 2018 een heel ander evenement op de kalender. Het is het Van Hornejaar en in mei 2018 wordt er een musical gehouden over de graaf van Horne. Omdat de laatste graaf van Horne zijn hoofdverblijf hij aan Biest in Weert, werd het 2018 uitgeroepen tot het Philips van Hornejaar. De musical op vrijdag 11 en 12 mei was volledig goed verkocht. Zo'n 7000 bezoekers kregen een spektakel met paard, vuurspuwers en tientallen acteurs in middeleeuwse kleier te zien. Het is inmiddels 16 jaar geleden dat zich een drama voltrok in Remeun dat bij alle betrokkenen nog altijd zijn sporen heeft achtergelaten. Een nachtelijke brand waarbij 6 kinderen omkwamen. De brand, die zo bleek later, was aangestoken door haar eigen vader. De moeder overleefde de brand ternauwernood, maar raakte in die nacht 6 kinderen kwijt. Alleen de oudste dochter was niet thuis, logeerde er gezangers en overleefde daardoor het drama. De impact van de gebeurtenis was en is nog steeds enorm. Ook voor de hulpdiensten die destijds als eerste bij de brand uitkwamen en in de woning 5 kinderen aantroffen die omgekomen waren. Een 6e kind overleed in het ziekenhuis aan de gevolgen van de brand. Peter G., de man die de brand had aangestoken, had zijn straf tot dit jaar opzitten, maar de TBS werd het met 2 jaar verlengd. Volgens de rechtbank is de kans nu nog aanwezig dat G. in de toekomst mogelijk weer de fout ingaat. Daarom wordt hij de komende 2 jaar nog intensief begeleid. De advocaat van G. pleitte nog voor een voorwaardelijke beëindiging van de TBS-maatregel, maar daar gaat de rechtbank niet in met. G. gaat in hoger beroep tegen de uitspraak. Dit is het dat zussen niet iedere dag en al helemaal niet in onze regio. Een tornado. Deze beelden zijn gemaakt vlak over de grens bij Venlo in de Duitse gemeente Vierze. De inzittenden van deze auto komen er nog goed vanaf, maar ze zijn hoorbaar onder de indruk van het natuurgeweld. Oh, Alter. Oh, si malai ka naga moto kirta.
Meerdere mensen in de omgeving weten de tornado met de telefoon vast te leggen. De schade als gevolg van het natuurgeweld in Zwaltaal is groot. Verschillende daken van huizen werden ervan afgeblazen. Nog meer natuurgeweld noemen onze eigen provincie. In Bergen ter Blijt hebben ze last van modder. Tot 2 keer toe komt er een complete modderrivier van de berg af. De kracht van het water was op sommige plaatsen zo heftig dat een complete garagedeur werd vernield. Vanmiddag kwam er een hevige onweersbui met heel veel hagel. En vervolgens is de hele straat weer ondergestroomd. En de modder weer bij ons de garage ingestroomd. Alles vernield. Wat is de schade bij u? Ja, dat kan ik moeilijk zeggen. Ik eerst de schade van de afgelopen maandag nog eens allemaal bekijken. Maar het is nou wel erger, ja. Verderop in de straat komt een modderstroom naar beneden. Ja, en dan weet je hoe laat het is. Ook in onze provincie is geschokt gereageerd op een scheetpartij in Luik. 2 politieagenten werden doodgeschoten door een man met een terroristisch motief. De man maakt nog een slachtoffer. De man was pas 1 dag uit de gevangenis vrij. De dader van de aanslag, een 36-jarige man, zou volgens ooggetuigen nog Allahu Akbar hebben geroepen voordat hij door een speciale eenheid van de Belgische politie werd doodgeschoten. Door de aanslag in Luik is iedereen weer op zijn hoede. Dat bleek een dag later op het busstation in Remun, waar een verdacht pakketje werd gevonden. Het busstation in Remun ligt neven het treinstation en daarom werd voor een tijdje ook het treinverkeer van en naar Remun stilgelegd. Lijnbussen stopten tijdelijk op het Wilhelminaplein in Remun. Pas toen niemand meer in de buurt was, heeft de politie het koffer opgemaakt. In het koffer zaten alleen maar kleier. Dat was voor de politie reden om te onderzoeken wat er precies in dat koffer zat. Zeker in deze tijd is het de vraag, is het onschuldig of zit er iets in wat toch wel dreigend is? Helaas moest daarbij de omgeving worden afgezet en daar viel ook het station onder. En gelukkig blijkt nu dat het loze alarm is en dat er kleding in het koffer zat. Een leerkracht van basisschool De Kwer uit Neer komt om het leven bij een dramatisch verkeersongeval op de Napoleonsbaan in Halen. De 42-jarige man uit Gatum kwam om het leven nadat zijn auto van achteren werd aangereden door een vrachtwagen. De chauffeur van een achteropkomende vrachtwagen zocht te laat dat er een file sting voor het stoplicht in Halen. De 42-jarige leraar was op weg naar zijn werk op het basisschool van Neer. Waarschijnlijk, maar dat wordt onderzocht, is bijvoorbeeld te laat opgemerkt dat de personenauto's stilstonden en zijn auto's en vrachtwagens op elkaar gereden. De auto waar het slachtoffer in zat was zo verwrongen dat in eerste instantie zelfs niet duidelijk was of er meerdere mensen in de wagen zaten. Onderzoek van de politie moet nu verder uitwijzen wat er precies is gebeurd en daarvoor werden onder andere in een helikopter ingezet. Ja, de helikopter die wordt ingezet om overzichtsfoto's van bovenaf te maken. Maar uiteraard op de grond zijn we ook bezig met onderzoek. Bijvoorbeeld de collega's van Team Verkeer. Die zijn hier aan het onderzoeken hoe dit heeft kunnen gebeuren. De organisatie van Pinkpop wilde al spreken van een van de meest succesvolle edities ooit. Toen het in de nacht van zondag op maandag na het festival helemaal misging. Een groepje vrijwilligers die na het festival zich hadden verzameld en op een weg zoten vlak bij de camping werden aangereden door een bestelbus. 1 man zou het niet overleven, 3 anderen kwamen in kritieke toestand in het ziekenhuis te liggen. Een vreselijk drama voor alle betrokkenen. En wie het ongeval kost gebeuren bleef lange tijd onduidelijk. Sterker nog, het was lange tijd niet zeker of het wel om een ongeval ging, omdat de bestuurder met de bestelbus was doorgereden. De zwaar beschadigde bestelbus werd later in Heerlen teruggevonden. De bestuurder meldde zichzelf bij de politie. Hij was inmiddels in Amsterdam. Omdat hij om onduidelijke redenen was doorgereden na een dodelijk ongeval, werd hij door de politie aangehouden. De bestuurder is verhoord door de politie en op het eind van de week vrijgelaten, omdat er geen opzet in het spel was. Het ongeval heeft een grote schaduw geworpen op het festival dat zo succesvol was verlopen. Nooit eerder zijn er mensen op deze manier om het leven gekomen tijdens het festival, zo meldde organisator Jan Smeets. Zijn gedachten gaan uit naar de nabestaanden van de omgekomen man en naar de familie van de slachtoffers. Motorclub Satudara is door de rechtbank verboden verklaard. Satudara heeft in Limburg 5 chapters in Heerlen, Geleen, Maastricht, Venlo en een chapter met Limburg.
Doordat de motorclub is verboden, mogen ze bijvoorbeeld geen clubhoes meer runnen en mogen ze niet meer het logo of het hesje van Satudara dragen. Ze haaien de geslaagd vlag al boete hangen. 354 leerlingen van het VMBO Maastricht. En toen kwam er een telefoontje. Ze bleken toch niet geslaagd. Al snel is de school in Maastricht landelijk nieuws. Nooit eerder maakte een middelbare school er zo'n rommeltje van. Vanmiddag kwam dat slechte nieuws. Hoe kwam dat binnen? Eigenlijk via de telefoon. We waren eigenlijk van plan om schoenen te kopen voor de diploma-uitreiking. En toen werden we gebeld door een moeder, mijn vriendin haar moeder. En die zei van ja, alles is nietig verklaard, het gaat niet meer door. Dus ja, we stonden echt voor popzakken. We dachten echt van ja, dat kan toch niet waar zijn. Het is echt een nachtmerrie. En toen sloeg de bom in. En toen had ik zoiets van, ik ben opeens in een hele foute droom beland. Wat nu gebeurd is, ja, dit raakt zoveel kinderen, maar ook de ouders, maar ook het hele traject daarna. Ja, alles ligt gewoon nou helemaal ondersteboven, ook de vervolgsscholen, noem het maar allemaal op. Alle kinderen die examen hebben gedaan op het VMBO in Maastricht, mochten dat examen eigenlijk niet afnemen. Ze hebben nog niet voldaan aan het zogenaamde PTA. Vanaf het derde leerjaar in het VMBO telt het gemiddelde punt met voor het eindexamen. Maar door diverse problemen op het VMBO Maastricht hebben alle leerlingen nog lang niet alle toetsen gemaakt. Alle lesstof die afgerond hij moeten zijn voor het eindexamen was dus nog niet klaar. Toen kwam de onderwijsinspectie achter en dus waren de poppen aan het dansen. Je hebt geleerd, hè meneer. En nu het film op kanker. Op een speciale informatieavond vorige week vrijdag was er dan ook terechte woede. Binnen was de sfeer behoorlijk gespannen, behoorlijk opstandig ook en terecht ook. En wat mij met name betreurt is het feit dat de media niet aanwezig mag zijn blijkbaar. Want dat is voor mij het bewijs dat ze wantoestanden proberen te verdoezelen. Ja, niet te bevatten. Gewoon niet te bevatten. Ik was eigenlijk gestopt met roken. Het eerste wat ik gedaan heb is een sigaret opgestoken. Wat ik heb begrepen dat er fouten zijn gemaakt door de school. En tot de onderwijsinspectie is ingeschakeld sinds 19 juni en tot die onderzoeken hebben verricht. En er blijkt gewoon tot een heleboel onderdelen in het schoolexamen wat de leerlingen hadden moeten maken niet gemaakt zijn, niet volledig gemaakt zijn. We zitten al 2 jaar in deze situatie. Sinds scholen gefuseerd zijn, een heleboel gemerkt. Ja. Het eerste jaar ging het goed en toen ging alles fout. Ik heb zelfs 7 weken geen Nederlands meer gehad. En dat waren bij mij al lessen zo. Met gebrek aan communicatie, frustratie bij de ouders, frustratie bij de kinderen. We hebben wel veel toetsen gehad, maar zelfs daarbij waren er echt veel fouten gemaakt. Zoals bijvoorbeeld dat ik het punt had van schoonheidsverzorging. Daar had ik een 7,6 voor, terwijl ik het vak nog nooit in mijn leven heb gehad. Toen heb ik al aan de bel getrokken. Ik zeg, er zijn zoveel lesuren uitgevallen. Dat kan toch niet? Ik heb regelmatig aan de bel getrokken. Maar ja, ze hebben er niet veel mee gedaan. En ja, ik ben gewoon echt met stomheid geslagen. Ja, het is echt vervelend. Het is echt is niet te beschrijven. Ja, verschrikkelijk. Ja, dat doet pijn. Ik weet gewoon niet wat ik moet zeggen. Ik ben sprakeloos. Als je je kind dan ziet huilen en ja, niet leuk. Nee, klaar. Een kant-en-klare oplossing was er niet, maar die kwam er uiteindelijk toch. In het nieuwe schooljaar werden er zogenaamde hersteltoetsen gehaaien. In totaal 30 leerlingen, zelfs tot na de herfstvakantie nog. Op een enkeling na is iedereen toch geslaagd. En de meeste leerlingen zitten inmiddels op het vervolgonderwijs. In een rapport dat in december 2018 werd gepresenteerd, kreeg niet alleen de scholenkoepel ervan langs. Ook de inspectie van het onderwijs zou misstanden, die elders al hadden aangekaart, niet serieus hebben genomen. We staan hier op de Defensieweg in het gebied van Horn, net op de grensstreek met Baaksem. Er is een brand uitgebroken in het bos, ongeveer een stuk van 50 bij 75 meter. Het zou niet de enige natuurbrand zijn deze dag. De natuur is kurkdreug en het minste of geringste vonkje kan al meteen voor een natuurbrand zorgen.
Zo ook hier in Remun op het voormalige RFC-terrein aan de Leeropolweg. Het vuur was uitgebroken neven het spoor bij de tennisbanen ter hoogte van kasteeltje Hattem. De brandweer is meteen met meerdere wagens ter plaatse gegaan om te voorkomen dat het vuur de Rijksweg tussen Remun en Herten zou bereiken. De brandweer is met 5 blusvoertuigen uitgerukt. 2 waterwagens, zijn wagens die heel veel water bij zich hebben. En nog een speciaal schuimvoertuig. 2018 is dan ook de droogste zomer ooit gemeten. Jos B., de hoofdverdachte in de zaak Nicky Verstappen, is in Spanje opgepakt. Dat nieuws werd zondagavond laat bekendgemaakt door de politie en nogmaals bevestigd op een persconferentie. Zondagmiddag is in Spanje, Noord-Spanje, in de buurt van Barcelona, Jos B. aangehouden. De man die wij verdenken van betrokken te zijn bij de dood van Nicky Verstappen. Jos B. is door de Spaanse politie gearresteerd. Dankzij de tip van een getuige aan ons onderzoeksteam kwamen we hem op het spoor. Deze getuige gaf ons aan dat hij de man herkende van de foto's die afgelopen woensdag tijdens de persconferentie zijn getoond en vervolgens via de media zijn verspreid. Nadat de identiteit van de man bekend werd gemaakt, ging de zaak in een struimversnelling. Gezocht werden er tot ver buiten Europa en de politie kreeg zo'n 1500 tips. Heel veel burgers hebben afgelopen dagen informatie doorgegeven. En zaterdag bleek daar de gouden tip tussen te zitten. En de man die in eerste instantie met de Telegraaf in contact was gekomen, kost de politie precies vertellen waar Jos B. ergens zoot. En dit is die plek ten noorden van Barcelona. Hier verbleef Jos B. een tijd lang samen met de tipgever. En de eigenaar van de plaats lokte Jos B. naar buiten en toen sloeg zondagavond een speciaal team van de Spaanse politie toe. Nicky Verstappen werd in 1987 geboren in Heibloem. Hij zou dit jaar 31 jaar oud zijn geworden als die fatale nacht op 10 augustus 1998 niet was gebeurd. De toen 11-jarige Nicky Verstappen was op kamp op de Heikop. Die nacht had Nicky in een tent geslapen samen met zijn vriendjes. Om 4 uur 's ochtends werd hij nog gezien, maar 3 uur later was hij verdwenen. Toen kost nog nemens bevatten dat Nicky niet meer in leven zou zijn. Dit monument herinnert nog altijd aan die vreselijke gebeurtenis in 1998. In 2017 kondigde de politie het grootste DNA-onderzoek uit de Nederlandse geschiedenis aan. Ruim 21.000 men die mogelijk in de buurt van de Heikop zouden kunnen zijn geweest, werden opgeroepen om DNA-slijm af te staan. Dit onderzoek zou uiteindelijk naar een doorbraak leiden. Op 8 juni jongstleden berichtte NFI ons dat de DNA-profielen uit die vermissingszaak, uit onze eigen zaak en de profielen van die verwanten overeenkwamen met de verdachte sporen op de kleding van Nicky. Daarmee staat voor ons vast dat de man de donor van de verdachte sporen is. In eerste instantie is er al sinds juni van dit jaar gezocht naar Jos B. Bij zijn laatste bekende verblijfplaats in de Franse Vogese werd hij echter niet aangetroffen. Hij bleek in een angergebergte te zitten, niet wijd van de Spaanse Pyreneeën. Hier in het Spaanse dorpje Castel Tersol kost hij 20 jaar na drama op de Brunsumerheide eindelijk in de boeien werden geslagen. Hoofdverdachte in de zaak Nicky Verstappen, Jos B., weigert nog altijd te zeggen wat er 20 jaar geleden is gebeurd. Hij ontkent dat er betrokken is bij de dood van Nicky Verstappen op de Brunsumerheide. Wie zijn DNA-materiaal op het lichaam van Nicky Verstappen is terechtgekomen, daar heeft hij nog altijd geen verklaring voor gegeven. De advocaat van Jos B. hield echter vol dat er te weinig bewijzen zijn in de zaak. Het feit dat Jos B. in de rechtszaal aangaf dat hij ooit nog wel het verhaal zou vertellen, maar nu nog niet, dat bij de familie ontzettend veel pijn. De Roermond City Swim. Als je door de profielen leest van de deelnemers en de motieven zoals waarom dat ze mee doen, ja, dan gaat het af en toe kaart door de pens, om het zo maar te zeggen, de plattermuns. Zwemmen in de Roer. Nou, dat heeft de organisatie vorig jaar al bewezen. En het was zo'n succes dat ze opnieuw een tweede editie hebben georganiseerd. Tot nu toe leuk? Nu nog wel, ja. Het was even mannelijke temperatuur, om zo maar te zeggen. Maar het ging heel goed, echt keurig.
Hier woont Ivo T. in Schinnen in een caravan achter de woning van zijn ouders. De Formule 1-fan uit Schinnen werd verdacht van het doodschieten van agent Omri Del Rey. Ivo T. was in Spa om door de Formule 1-wedstrijd te bezoeken, samen met nog 2 mensen uit het gezin. Groot fan zijn ze van Max Verstappen, maar waarom heeft Ivo een vuurwapen bij zich? En nog belangrijker, waarom opende er het vuur op 2 agenten die de taxi waarin de man zo te wilde controleren? Voorlopig wil Ivo T. niet veel zeggen, zo meldt het parket in Verviers. Hij zou alleen gezag hebben dat hij een zwart gat in zijn geheugen had en dus niet meer precies weet wat er gebeurde in die fatale nacht bij het café in Spa-Francorchamps. Zijn voorarrest is inmiddels verlengd en in verband met de scheetpartij zitten nog 2 Nederlandse verdachten achter de tralies. Een bedrijfsverzamelgebouw in Panningen is door een brand compleet verwoest. De brand was in het holst van de nacht uitgebroken. Om 3:30 s'nachts kreeg de meldkamer de eerste melding binnen, maar bij aankomst van de eerste brandweerwagen stinkt de hal al volledig in lichterlaaien. Daarom werden er meteen groot opgeschoten en kwamen er blusvlogen uit de hele regio naar Panningen. Roetdeeltjes van de brand zijn toen in Maasbree gevonden. Gelukkig kwamen er bij de brand geen asbest en geen gevaarlijke stoffen vrij. Zo bleek uit metingen van de brandweer. Het noodlot sloeg toe op de Straatsburglaan in Sittard. Een 20-jarige vrouw had net een feestje verlaten en stapte op de fiets, om niet veel later te worden aangereden door een 43-jarige automobiliste. De 20-jarige vrouw zou de klap niet overleven. Een slachtoffer is aangereden door een auto. Helaas is de slachtoffer komen te overlijden. Daarna is de auto waarmee het gebeurd is nog tegen een andere auto aangereden. Nog tegen een andere auto aangereden en daarna doorgereden weg van het ongeval. En met alle geluk hebben we het betrokken voertuig kunnen traceren en hebben we een verdachte aan kunnen houden. Ongeveer 200 meter verderop werden de auto aangetroffen. Mogelijk dat de bestuurster in paniek is doorgereden. De vrouw vluchtte een woning binnen en is door de politie aangehouden. Vlak voor knooppunt Het Vonderen, waar de A73 overgaat op de A2, was een bestelbus met hoge snelheid achter op een vrachtwagen geklapt. De bestuurder van de bestelbus, een 18-jarige jong uit Tegelen, kwam bekneld te zitten en moest door de brandweer werden bevrijd. Ook werden een traumahelikopter ingezet bij de hulpverlening. Ondanks dat de voorkant van de bestelbus volledig verwoest was door de klap, lukte het de brandweer om de jongeman uit de wagen te bevrijden. Het slachtoffer was echter wel ernstig gewond en is per ambulance overgebracht naar het ziekenhuis in Maastricht. De 16-jarige jong, die op 16 september enkele schoten had gelost op een school in Remun, zou een conflict hebben gehad met een andere jongen op die school. Daarom nam hij de bewuste vrijdagmorgen een aantal wapens met naar de school en loste enkele schoten. Het personeel van het KEK wist toen erger te voorkomen. Toen liep hij daar het weggetje in en toen begon hij op een jongen te mikken en te schieten. Ja, op een jongen. Die had dus gehoord dat hij was gekomen en toen is hij naar buiten gegaan omdat hij boos was. Toen hadden we denk schijnbaar ruzie. Bij de scheetpartij op 14 september is Nemes gewond geraakt. De spoedpost van het Laurentius ziekenhuis in Remun is ontruimd nadat een vrouw zich op die afdeling in brand had gestoken. Personeel van het ziekenhuis is de vrouw te hulp geschoten. De brandweer heeft daarna de beginnende brand verder geblust. De vrouw is echter zwaar gewond geraakt en werd meteen in een van de toch al aanwezige ambulances verder behandeld. De vrouw was zaterdag als patiënt aanwezig op de eerste hulppost in Remun toen ze een poging deed om zichzelf van het leven te beroven. Ondanks dat de vrouw met de actie ook andere personen in gevaar had gebracht, heeft ze uiteindelijk alleen bij zichzelf letsel veroorzaakt. De vrouw is met ernstige verwondingen opgenomen in het brandwondencentrum. Met de aanhouding van 7 terreurverdachten, waarvan 4 in Weert, heeft de politie waarschijnlijk een grote aanslag voorkomen. Bij huiszoekingen van de verdachten werden materiaal aangetroffen waarmee een autobom kost worden gemaakt en bomvesten kosten worden gefabriceerd. Volgens de politie wilden de verdachten toeslaan op een groot evenement. Omdat 4 van de 7 verdachten in Weert werden opgepakt, werd gedacht aan de kermis in Weert als mogelijk doelwit, maar dat was volgens de politie niet het geval. Op veel plaatsen wordt gegraven en dus wordt er ook wel hier en daar een gasleiding geraakt, dit keer in Susteren. Bij werkzaamheden in de buurt van het verzorgingshuis kwam plotseling gas vrij. Meteen werden de hele omgeving en het plein bij het verzorgingshuis afgezet. Een probleem was er dat op dat moment in de kerk neven dat plein een uitvaartmis aan de gang was. Gelukkig werd de mis zelf niet verstoord, maar na afloop van de mis was er toch nog een probleem.
Het kerkhof waar de overledene begraven zou worden, neven de kerk, was afgesloten vanwege het gaslek. Alles is afgezet met linten, dus... Dat verwacht ze niet bij Noordvaart natuurlijk. Nee, dat wordt best wel... ik heb het nog nooit in mijn leven metgemaakt, eerlijk gezegd. Normaal gesproken ga je achter de bar naar de begraafplaats toe, maar ja, dat ging dus niet. Dus is binnen in de kerk afscheid genomen. Nadat de koffietoffel voorbij was, is de familie teruggegaan naar de begraafplaats en kost daar alsnog het afscheid plaatsvinden. Overdag is het lekker warm en 's nachts koelt het flink af. Dan kan het dus zomaar gebeuren dat het 's ochtends mistig is of dat er nog een flinke nevel blijft hangen op het land. Het najaarsweer zorgt in ieder geval voor mooie pleitjes, zoals hier in het grensgebied bij Tegelen. Ook deze week kunnen de temperaturen vandaag oplopen tot boven de 25 graden. De nachttemperaturen zijn alweer een stuk frisser deze week. Het kan gaan afkeulen tot zo'n 12 graden in de nacht. Een sportvliegtuig afkomstig uit Ospol heeft een noodlanding gemaakt in de Duitse plaats Xanten. Daarbij zijn de 66-jarige piloot en de 73-jarige co-piloot gewond geraakt. Bij de noodlanding is het vliegtuigje over de kop geslagen en ondersteboven tot stilstand gekomen in een veld. Ondanks de flinke klap valt het letsel van de 2 mensen die in het vliegtuig zaten nog met. Ze zijn uit voorzorg overgebracht naar het ziekenhuis, maar het lijkt erop dat ze met de schrik zijn vrijgekomen. Volgens de Duitse politie was het vliegtuig onderweg naar Osnabrück. De reis was die ochtend begonnen in Ospol en de piloot had nog een tussenlanding gemaakt in de buurt van Wezen. Bij de tweede etappe van de vlucht ging het echter mis. De motor viel uit en voor de piloot zat er niks anders op dan een noodlanding in te zetten. In een veld in de buurt van Xanten werd de poging gewaagd, maar dat veld bleek niet geschikt om een vliegtuig aan de grond te zetten. Het vuurwiel is mogelijk blijven steken in een koel en daardoor is het vliegtuig over de kop geslagen. Omstanders zagen het gebeuren en belden de hulpdiensten. Het vliegtuig is zwaar beschadigd geraakt door de crash. Veel belangrijker is het natuurlijk dat het met de 2 piloten goed is afgelopen. Bij een dramatisch verkeersongeval is een 22-jarige motorrijder uit Posterholt om het leven gekomen. Een automobilist wilde een andere auto inhalen, maar zag daarbij niet de tegemoetkomende motorrijder aankomen. De jonge motorrijder uit Posterholt overleefde het ongeval niet. Hij bezweek ter plaatse aan de gevolgen van het ongeval. Een felle uitslaande brand heeft een woonboerderij in Moffert vrijwel volledig in de as gelegd. Al snel sloegen de vlammen uit het dak van het pand. De brandweer van Moffert was snel ter plaatse en kreeg al gauw assistentie van het korps uit Remun. Een groot nadeel van het feit dat de geldautomaten tegenwoordig goed beveiligd zijn, is dat criminelen steeds zwaardere explosieven nodig hebben om toch nog bij het geld te kunnen komen. Hier bij winkelcentrum Zuidhof in Geleen werd de pinautomaat van de ABN AMRO opgeblazen. De gevolgen voor het winkelcentrum waren groot. Tijdens een persconferentie op de Paradiesstraat in Remun mocht hij het dan eindelijk bekendmaken. Harry Smeets uit Venrooy wordt de opvolger van Monseigneur Wiertz als bisschop van het bisdom Roermond. Het zal de 24e keer worden dat in Remun een bisschop wordt geïnstalleerd. Alhoewel de meeste van zijn voorgangers zo'n persconferentie natuurlijk nooit hebben metgemaakt. In het mediatijdperk is de belangstelling voor de nieuwe bisschop echter nog steeds groot. Bisschop Smeets is een welbespraakte mens, maar ook wel bescheiden. Hij wil liever niet over zijn sterke punten kallen, dat moet de anderen maar doen. Nou, ik heb nooit zoveel op met gesprekken waarin je je eigen sterke kanten moet gaan opnoemen. Mocht u die ontdekken, dan met alle plezier schrijf ze op. Maar... Misschien kunt u er eentje noemen? Nou, dat ik misschien op een persconferentie redelijk mijn woordje kan doen. Hier op het voormalige kazerneterrein in Weert wordt vanaf nu geturnd. Door 2 verenigingen, want meisjes turnen bij turn- en gymnastiekvereniging Jan van Weert, terwijl de jongens zijn ondergebracht bij het Tensor turnen. De jongens waren de laatste jaren zelfs uitgeweken naar Boeteweert, omdat in Budel betere faciliteiten waren. Dat is nu niet meer het geval, want Weert had een turnzaal gekregen om de vingers bij af te lekken. En aan het aantal turners en turnsters te zien, wordt er in Weert volop geturnd.
De discussie over onbewaakte spoorwegovergangen is weer volledig opgeleid nadat ProRail beelden van een Bino-ongeval in Geleen online zette. Op de beelden is te zien dat een fietser bij een onbewaakte spoorwegovergang staat te wachten tot een goederentrein gepasseerd is. De fietser stikt vervolgens over zonder te kijken of er nog een tweede trein aankomt en dat loopt maar net goed af. In Geleen ging het nog maar net goed, maar dit jaar zijn er 3 mensen om het leven gekomen op onbewaakte spoorwegovergangen in Nederland. ProRail wil het liefste minder overgangen en eigenlijk helemaal geen onbewaakte spoorwegovergangen meer in Nederland. Het is een drukte van belang donderdagochtend in de straat Aan de Linde in Nieuwstad. Er werden hier diverse maatregelen getroffen nadat een handgranaat werd gevonden in de tuin van de bandidosbaas die daar woont. Harry Ramakers, de president van de Limburgse tak van de Bandidos, werd in 2014 al 2 keer het slachtoffer van een aanslag. Ook toen waren er maatregelen en werden het huis van Ramakers 3 maanden op slot gedaan door de burgemeester. Maar dat was toen onrechtmatig. Ja, die woning was toen gesloten. Toen waren er ook 2 aanslagen geweest met granaten die ook echt ontploft waren. We hebben die woning toen overigens gesloten vanwege de omgeving voor de buurt, voor de omgeving, voor mensen die daar voorbij kwamen. Het is een klein stadje, Nieuwstad. Daar moeten mensen vredig kunnen leven. En het moet niet zo zijn dat je bang moet zijn dat er een granaat ontploft in je straat. Een nieuwe protestactie stikt de kop op in 2018. De gele hesjes. Ook in Maastricht laten ze van zich horen. Ongeveer 100 mensen lepen er met. Een grote opkomst vandaag. Ja, dus het is alweer een stuk meer als vorige week. Dus de bedoeling van het groeien lijkt te lukken. En die komen uit heel Limburg of alleen uit Maastricht? Nou, ik heb hier al mensen gesproken uit Heerlen, het Sittard heb ik al gesproken, voornamelijk wel Maastricht. Maar het lijkt wel wat breder te worden dan alleen Maastricht, ja. Nou, als ik zo rondkijk en ik hoor de klachten. De ene die klaagt erover dat hij het ziekenfonds niet meer kan betalen, dat hij de medicijnen niet vergoed krijgt. De andere betaalt dat hij amper meer weg kan met zijn auto omdat de benzineprijzen te duur zijn. En zo gaat het eigenlijk door. Als ik het eigenlijk allemaal naast elkaar leg, denk ik dat het vooral het globalisme is wat de mensen dwars hier zit. En dat eigenlijk onder die grote noemer tegen het globalisme, tegen het steeds verder geven, uit handen geven van onze soevereiniteit aan Europa, aan de wereld, nu met Marrakesh. Dat is denk ik wel wat ons allemaal bindt en waarom wij gezien willen worden met ons gele hesje door meneer Rutte. Ook al vindt hij dat hij ook een geel hesje wel aan kan. Nou, ik vraag me af hoe hij durft voor zich te vergelijken met deze mensen die hier staan. De brug kan toch ook, hè, Bart? De fik erin! Ze willen het hier. De brug is toch in stad? Ja, maar ze willen het hier ter voorkoming van de provocatie. Dus het is gewoon groot, maar ga aflaten waar je wilt. Ja, dan moet er... Het is geen verboden vuurwerk. Demonstratie, jongens. We zijn geen kinderskooltje, hè? Ja, oké, maar wel... Oké, doen we het hier. De politie was ook voor de zekerheid weer aanwezig, maar ze hoefden niet in te grijpen. Er is de men veel aan gelegen dat een demonstratie niet doet de eindloop. Het gele hesjesprotest begon in Frankrijk. De bevolking daar is kwaad op de regering, met name vanwege de slechte economische situatie en de hoge brandstofprijzen. In Oost-Lijnd gaat het met de economie beter, maar toch is er veel woede onder de bevolking. De aandacht van de demonstranten in Maastricht richt zich vooral op onze premier. Mark Rutte moet vertrekken als minister-president. Dat lijkt de belangrijke boodschap van deze zaterdag in Maastricht. Mensen, sta op voor je recht! Vlak voor de jaarwisseling wordt de A2 geblokkeerd in de buurt van IJsden. De betogers staan echter aan de Belgische kant van de grens. En dus wordt de Belgische politie opgetrommeld. Die zijn er niet van gedeend en griepen in. Of de gele hesjes in 2019 nog terugkeren, dat is wel te verwachten. Want lang niet iedereen voelt dat ze met profiteren van de groeiende economie.
Mensen voelen zich niet gehoord en een geel hesje is opeens het symbool geworden van de tegenreactie. Two-star promotion. So we go to Roermond with the restaurant Sabero, Nico Boreas. Sabero is het restaurant van Nico en Sonja Boreas. Ze waren eerder eigenaar van een restaurant met 2 Michelinsterren in de Brabantse plaats Heeze. Sinds dit jaar zijn ze in Remun een nieuw avontuur begonnen. Het nieuwe restaurant kreeg meteen 2 Michelinsterren. Dit was het jaaroverzicht van TV11. Bedankt voor het kijken en tot volgend jaar.